De vierde zondag van Pasen is genoemd de Goede Herder zondag. Jezus is de Goede Herder. Hij is het goede voorbeeld voor alle mensen die verantwoordelijkheid willen dragen. En hij is de deur of de poort waardoor de mensen bij de Vader kunnen komen. Jezus laat ons weten dat hij zijn kudde de goede weg leert. Hij laat zijn kudde rusten in groene weiden en voert zij naar vredig water. En het is belangrijk dat wij ons laten leiden door zijn leer. Het is nodig ook dat wij groeien in vertrouwen op zijn liefde. Als wij terugkijken naar de actie van God aan zijn volk in de uittocht vanuit Egypte, zien wij dat God zijn volk uit de slavernij naar de vrijheid leidt als een goede herder. God is altijd gekend als een herder die zijn volk leidt naar vrijheid en veiligheid. En deze actie van God is niet voorbij, zelfs in deze moeilijke tijd. De relatie tussen de schapen en Jezus de herder moet sterk blijven en intiem. Een relatie van dienstbaarheid en vriendschap. Jezus heeft goede kennis van zijn schapen. En hij kent onze sterkte en zwakte. Hij kent onze belangen en aspiraties, ons verleden, ons heden en onze toekomst. Hij kent ons van binnen en van buiten. Daarom kunnen wij op hem vertrouwen. Hij geeft ons wat het beste is, beschermt ons en wijst ons de goede weg. En een herder die goed is, heeft zijn eigen wijze van communiceren met zijn schapen. En de schapen erkennen de stem van hun herder. Jezus verlaat zijn schapen niet. Hij is de goede herder die de verloren schapen opzoekt. En hij is blij wanneer hij de verlorene weer vindt. Hij denkt aan iedereen, de armen, de zieken, de rijken, de behoeftigen. Niemand wordt vergeten in de plannen van onze God van de heil. Jezus roept ons tot diverse taken, maar de wereld van vandaag is in nood. Ik draag mijn witte priesterboord vandaag, als jullie zien. Want vandaag is het roepingen zondag. Sommige mensen hebben mij gezegd, als je het priesterboordje draagt, kan het roepingen aantrekken. Is dat waar? Ik weet het niet. Wie weet gebeurt dat. Ten slotte weet niemand hoe mensen een roeping krijgen. Het is belangrijk dat wij aandacht geven aan de roepingen, niet alleen voor de kerk in Nederland, maar voor de kerk in de hele wereld. Want of wij het leuk vinden of niet, het is heel belangrijk voor de kerk. Als kind werd ik gedoopt
door een Nederlandse missionaris priester. Dat was pater Bonaventura Flitsbert, die nu in Marokko is. En hij was het die mij de naam Clement gaf. In die tijd waren er hier veel priesters in Nederland. Helaas is dat nu anders en zijn er zeker onder de jongeren weinig of geen roeping meer tot het priesterschap en het religieuze leven. Maar laten wij de moed niet verliezen met elkaar bidden. Laten wij bidden voor roepingen. Dat er toch mensen mogen opstaan die zich willen keren tot het priesterschap en het religieuze leven. Maar afgezien van de roeping tot het priesterschap en het religieuze leven hebben wij allemaal een bijzondere roeping. We vragen ons af, hoe hebben wij geleefd volgens onze roeping? Wij danken God ook voor het leven van hen die zich aan het werk in de kerk geven. Vrijwilligers. Dank u wel. Mogen God jullie belonen voor jullie werk. Mogen wij blijven luisteren naar de stem van de goede herder. Jezus, in wie wij de duurzame vrijheid en het eeuwig leven vinden. Amen.